for my son's first day of school. Very emotional mommy today, but very excited. Hoe voel je? Je ziet er weer achter? Is je bang? Glad niet, tweede enetjie so. Dat maak je nog wat beter. Ja, nee, dit maak het baie beter. He's very excited, so we're just gonna take the attitude from him and move on from there. Yeah, I can't wait. So for him, this is a big step. I'm sure we're gonna talk about it when he's much bigger. It's fine. Ik het niet verwacht. Hij het zo uitgezien naar het en nou. Die tranen dan was gewoonlijk, ik het vanoggend gezegd. En ook kijk hoe lach die meisjes nou, die sientjes, nou is het maar eers zien. Jy gaan met rooi maak, gaan sien hy van. Rooi weg, shot, ek sien jou nou, hoor. Wat dan my jy hou nie daarvan voor mamma. Ek sê daar by jou maatjie op die mas.